Oud-wethouder van de gemeente Tiel, Jan Roos, is dinsdag 11 april in zijn woonplaats Den Haag overleden. Roos was van 1994 tot 2002 wethouder namens de VVD in Tiel. Hij was betrokken bij verschillende projecten in de stad waar hij een doorslaggevende stempel op heeft gedrukt. Zo kan hij worden gezien als de man die de herinrichting van de Binnenhoek en het beterwe terrein heeft vlot getrokken in de jaren 90. Ook was hij betrokken bij de doorontwikkeling van Passerwaai. Dit deed hij vanuit zijn rol als wethouder met de portefeuille Ruimtelijke Ordening. Roos gaf invulling aan de ambities van Tiel na de crisisjaren in de jaren 80, toen de maakindustrie van Tiel zo goed als verdween. In de jaren 80 kwam Roos naar Tiel om te werken in een commerciële functie bij de Betuwe Oude Centrale, waarna hij een financiële functie bekleedde bij het Polderdistrict Tieler en waard. Naast de functie van wethouder was Roos ook bestuurslid bij Hart van Tiel en was actief in verschillende organisaties, waaronder Roos' Zaterdag Tiel 2008, waarbij homo-emancipatie centraal stond. Dit evenement trok toen zo'n 45.000 bezoekers naar de stad. Jan de Roos werd 72 jaar en wordt woensdag 19 april in Tiel gecremeerd.